Het is het eerste goud voor Nederland. Jawel, we hebben er naartoe gewerkt. Ze hebben alles gegeven wat ze hadden. Ze hebben alles opzij gezet en wat een vreugde. Wil je echt erbovenuit steken, wil je zo goed zijn of zo goed worden als de Amerikanen nu en de Canadezen? Ja, dan moet je daar meer tegenover zetten dan dat we tot op heden in Nederland hebben roeien op de wedstrijdbaan. We gaan voor een medaille in Tokio. Wie heeft de ambitie om 6 jaar van hun leven op te geven of op te geven, te gebruiken om misschien al een heel hoog doel te halen? It's Holland and this is their dream. Om Olympisch goud te halen. Goud te halen op de Olympische Spelen. Om een medaille te halen. Ik zou het wel heel vet vinden als wij met onze ploeg harder kunnen gaan dan naar Holland 8. Het hoogste doel blijft altijd Olympische Spelen. Olympische Spelen, goud. Start moet je scherp zijn, je moet als een soort roofdier moet je zijn, van nou, dan zal ik eens even wat laten zien. Ja, ze zijn los. En je moet toch ook nog zo cool zijn in je hoofd, dat je toch nog een beetje hele goede trainingen in je hoofd hebt, of de voorgaande wedstrijd, dus dat wat we hebben afgesproken, dat je dat ook echt ten uitvoer kan brengen. De dames gestart zijn. Ik ga ervan uit dat het de dames van de Holland 8 zijn, zoals gezegd. In baan 5, dat zij van start tot finish zullen leiden. Ik ben benieuwd of dit ook het geval gaat zijn. Ja, denk ik, nee. 2013 was ik bondscoach van dames 8. Werden we zesde op de wereldkampioenschap in Korea. We hadden met die 8 door kunnen gaan. Maar die 8 had niet alles aan boord om Olympisch kampioen te worden. Ik denk dat je dan toch meer spierballen nodig hebt en wat groter zou moeten zijn. Dat hadden we niet, dus ik had gedacht, nou, we kunnen hiermee doorgaan, ontwikkelen. Gaan we nooit winnen. En nou, misschien is een paar stappen terug met dames die allemaal dat wel in zich hebben, zeg maar. Dus nu nog helemaal niet kunnen roeien, maar in potentie over 3, 4, 5, 6 jaar beter kunnen worden. Van scratch af aan beginnen. Nou, ik weet dat ook het NOC-NSF in Nederland best de ambitie heeft om dwarsbanden te creëren tussen de verschillende sporten. Dus als je het net niet haalt, noem volleybal. Daar moet je ook lang, groot en sterk voor zijn. Maar voor roeien heb je ook nog weer eens een hoge zuurstofopname nodig. Dus ja, wij zijn op zoek naar volleyballijven, zeg maar. Maar dan ook nog met een hoge zuurstofopname. Dus dat je een bepaald vermogen lang kunt volhouden. Dan zou je dus een volleybalster die dat net niet haalt kunnen adviseren. Nou, probeer eens te roeien. Of andersom. Als je een roeister hebt die lang, groot en sterk is, maar een wedstrijd niet heel lang kan volhouden. Probeer dan eens te volleyballen. Maar in de praktijk komt daar eigenlijk binnen NOC-NSF eigenlijk niks van terecht. Omdat ik denk dat daar heel vaak toch de korte termijn belangrijk is. Dat is misschien iets voor ons om dat te gaan organiseren. Dus kreeg ik de kans om dat bij Nieuwsuur op tv te brengen. Nou, toen hadden we een dag later hadden we al 350 dames die zich opgaven. En dat hebben we dan in 3 dagen door een soort testbatterij. Dus natuurlijk een gesprekje hou je dan met die dames. Van, nou, past het in je leven en wat is je ambitie? Maar ook wat is je coördinatie en hoe groot ben je, hoe sterk ben je? Heb je al wat duurkracht of ben je een goede sprinter? Dus zo hebben we ongeveer 350 dames door de testbatterij gehad. En daar uiteindelijk 20 uitgeselecteerd. Nu hebben we er nog 10 over. Dus 10 waarvan wij toen eigenlijk al dachten, nou, die horen in ieder geval wel bij een groep die het misschien wel in zich heeft om ooit Olympisch te roeien. Ja, je ziet aan mensen hoe ze bewegen en hoe graag ze moe willen worden. Dat is ook heel belangrijk in het roeien. Het is niet alleen het kunnen, maar ook nog het willen moe worden. Terwijl op het laatste stukje toch nog iemand willen verslaan, dat doet pijn. En dat moet je leuk vinden. Dat meet je niet allemaal in het begin, maar je ziet wel de houding waarop mensen zo'n testje doen. Door een maximaal test die heel kort is. Ja, en de fanatieke mensen die geven bijvoorbeeld, bij wijze van spreken, een flinke schreeuw. En andere mensen die gaan bijna huilen. En daarna hebben we gewoon interviews gehouden om te kijken, ja, hoe ambitieus is iemand, hoe graag wil je dit en kun je dat ook in je leven passen.
Want we hadden ook mensen met, ja, die gewoon een huishouden hadden. Ze zeiden, oh, dat lijkt me wel leuk om te doen. Ik heb 2 kinderen en ik ga het ook eens proberen. Dus ja, dat gaat niet werken. Ja, dat kan helemaal niks. Maar het leek me wel gewoon een keer leuk om zo'n dag te zien. En om andere mensen te zien die net zo lang zijn als ik. Want die had ik nog niet zoveel gezien. Ik had er helemaal niks van verwacht. Ik dacht, ik ga gewoon kijken. Dat lijkt me wel leuk. En toen ben ik sindsdien niet meer weggegaan. De visie van Nico, waarbij hij zocht naar dames buiten de roeisport op basis van fysiek en mentaliteit, maar erg aansprak. En het een keer out of the box denken en daarmee kijken of daar succes mee behaald kon worden, dat sprak mij aan. Mijn broer die heeft me erop geattendeerd. Dat er dus gevraagd werd voor lange meiden rond de 80 kilo die niet meer in de top konden komen van hun eigen sport. Ik had er zelf vooraf niet heel veel verwachtingen bij, want er stond wel ergometer op het schema, maar wat een ergometer was, wist ik niet eens. Dus een grote verrassing eigenlijk en leuk om met zoveel dames testjes te doen. 2 jaar geleden werden we opgebeld door Nico Rings. Die zei, ik ben met een nieuw roeiproject bezig. Nou, Nico Rings, die kenden wij, omdat we in het verleden hebben we ook meegedaan met het Holland 8 project, waarmee hij toen met een groep jongens goud won in Atlanta. Het was heel uniek voor een Nederlands team. En hij zei, ik ben nu bezig met een team met allemaal roeisters die uit andere sporten komen. En hij dacht, daarmee gaan wij een medaille winnen in Tokio in 2020. Ja, weer zo'n project waarvan iedereen zei van ja, kan dit nou wel, is dit haalbaar? Nou, wij zijn gaan praten en wij geloven erin dat als zij in dat project, Nico en Pepijn die erachter zaten, als die zich erachter zetten dat er ook komt. Dus die zijn ook heel serieus aan de gang gegaan. Niet alleen met roeien, maar ook met het selecteren van dames die aan hoog niveau moeten voldoen. Maar die ook die dames willen in dit project niet alleen sterk willen laten roeien en die medaille willen laten winnen in Tokio. Maar ook zorgen dat ze tegelijkertijd ook werken aan hun maatschappelijke carrière. Nou, wij vinden dat belangrijk dat daar ook ruimte voor is. Ook omdat de sport niet zich ervoor leent dat je à la Verstappen na 2 keer rondjes rijden schat helemaal rijk bent. Dus je moet ook kunnen werken aan je studie of je werk. En dat zit in dat project. De tweestrijd tussen de KNRB-combi en de Sylvia-ploeg die brutaal aan de leiding is gegaan. En zelf de leiding uitgebreid. Ja, precies. Je zag het net heel goed gebeuren. De dames van Sylvia die hadden op een gegeven moment hetzelfde tempo te pakken als de KNRB-combi. En die wisten met hetzelfde tempo daarmee het gat een klein beetje elke haal te vergroten. Ja, bij de 500 meter dat begint de vermoeidheid eigenlijk al. Ja, dan moet je ook zo cool blijven dat je vooral met je eigen roeien, met je eigen ploeg bezig bent. Er zullen roeisters zijn die het wel belangrijk vinden dat je tegenstand om je heen hebt. Dat kan stimuleren. Maar voor velen is dat ook juist de valkuil. Dat moet je juist voor afsluiten. De dames die we nu overhouden, ja, hebben er blijk van gegeven dat ze het, ja, de ambitie hebben dat ze andere dingen in hun leven toch enigszins daarvoor bereid zijn aan te passen. Dat ook hun lichaam, maar naast hun geest dan, maar dat ook aan kan. Ik denk dat roeien, als je recht van lijf en leden bent, dan is het niet heel blessuregevoelig. Maar aan de kant, ze trainen wel 10-12 keer in de week. Dus ja, je moet wel redelijk sterk zijn, ook lichamelijk. En het zijn ook dames, denk ik, die van begin af aan al wel hebben laten zien dat ze vooraan ook qua vermogen zitten. Ja, en dan wordt het belangrijk of ze het in hun leven kunnen inpassen. Of de studie blijft lopen. Of niet ten koste gaat van in een relationele sfeer, ook niet onbelangrijk. Ik ben er heel gedisciplineerd van geworden, niet dat ik wist niet dat kon, maar ik haal niet alles in 1 keer. Ik heb 1 jaar uitloop, maar dat is ook een beetje een bewuste keuze en niet allemaal door roeien. En ik vind het eigenlijk wel fijn om te sturen en te roeien en dat ik nog niet hoef te werken. Want ik kan alles nu zelf een beetje inplannen en ik kan alles doen wanneer ik zelf wil. En ik moet het dan ook doen wanneer ik het zelf wil, dus dat is wel goed te combineren. Thank you.
een enorme uitdaging, want het is natuurlijk zo snel mogelijk, zo goed mogelijk worden in een bepaalde sport. Met eigenlijk nog wel relatief weinig ervaring in, voor de sporters zelf. Maar dat geeft ook weer een enorme progressielijn. En dat is gewoon echt heel leuk om mee bezig te zijn, om elke week, elke maand stappen te maken. En uiteindelijk in de topsport worden die stappen natuurlijk steeds kleiner. Maar we zitten nu nog wel in een gebied waar, denk ik, bij heel veel nog heel veel progressie te boeken is. En dat is ook heel leuk, want het gaat heel snel en dat zie je terug in de trainingen en in de resultaten. Dus dat vind ik heel leuk om betrokken bij te zijn. Factoren van de fysieke getraindheid, dus heel bazaal van nou, hoe fit zijn mensen. En je hebt dan efficiëntie van bewegen, nou, daar zit nog rek in. Want dan begin je en dan met trainen, dan ga ik direct door naar mijn werk en dan ben ik daar nou ja, tot ik weer moet trainen. Dan train ik en dan moet je nog boodschappen doen of koken en dan eten en dan is de dag eigenlijk voorbij, moet je meteen in je bed en dan begint de dag weer opnieuw. En dat is wel, eigenlijk heb je dan te weinig rust. Dus ochtends op woensdag roeien in de 8, dan ben ik om 9:30 begin ik met werken en dan moet ik gewoon 8,5 uur draaien. Ja, soms ben ik gewoon om 7 uur klaar. Er zijn twee plekken waar progressie mogelijk is. Dus efficiëntie. De techniek is nog steeds niet goed genoeg om alles eruit te halen wat erin zit. En ze moeten gewoon nog een betere conditie krijgen. Dus nog meer training doen. Het vergt gewoon heel veel tijd om die conditie te ontwikkelen. Misschien wel 10 jaar. En hopelijk hebben we mensen gevonden die al een voorsprongetje hadden. Maar ze gaan het zeker niet allemaal redden. Nou ja, toen was het zo, niemand geloofde in die Holland achter. Ze hadden geen eens een botenbond. Die zei, dat kan toch niet met die kerels en dit gaat toch niet lukken en dat kan niet in Nederland. Nu komt er weer een project. Dat gaat dus naast de conservatieve stromingen die er zijn bij de bond en dergelijke. Komt dit project erbij. Ook met allerlei sepsis van mensen, van gaat dit lukken, want ze komen van scratch. Je moet er toch eigenlijk meiden hebben die al van 3 jaar oud in een boot zitten en deze komen uit andere sporten. Dat gaat je niet lukken. Maar goed, het is een lange aanloop, het is ook een lang verhaal. En ik denk dat met de gedrevenheid en de aanpakken die ze hebben en ook de ervaring en de status van Nico, maar ook van andere mensen rondom dat project, dat die wel weten waar ze aan toe zijn. Dat ze ook zien wat voor vlees ze in de kuip hebben. We moeten nog, we zijn nog lang niet. Hè? We roeiden 3 jaar geleden al snelste tijd 7-4. Het zijn inderdaad de dames van Skull die de dames van Sylvia voorbij zijn gestoken. Het is toch nog een klein gebrek aan ervaring voor die dames van Sylvia, lijkt het. Ze kunnen het niet bolwerken in die laatste 500 meter, maar houden de dames van de junioren, dames Holland achter, er toch netjes achter. En dat is ook een goede prestatie te noemen. Ja, inderdaad, jij zegt het. We hadden het net over de leercurve en ze hebben dapper gestreden. Ze zijn dapper gestart en gewoon met vol lef zijn deze dames de race ingegaan. En, 2 jaar geleden was het 6:34 snelste tijd. Hier buiten, maar op het water kan dat soms nog leiden tot zonnesteken. Vorig jaar 6:12, dus we maken grote stappen. Ook een mooie pot te worden en we zien hier brutaal Sylvia met start nummer 5. Kleine voorsprong van een half tafje. Ik vind het eigenlijk wel mooi om te zien, want we hebben er misschien heel oneerbiedig te zeggen, maar we hebben er lang over op moeten wachten. Ik raak er langs, want steeds meer onder indruk van die dames van Sylvia. Maar goed. Ja, die laatste stap is natuurlijk het allermoeilijkst, dus we zijn er nog niet. We moeten kijken of we dat ook nog kunnen zetten. Ja, dat moeten we nog even afwachten. Zien. Op baan 5 ligt oké in onze ritcombinatie. Op boeg zien we Oline van Wijnen en op slag zien we Lonneke Bos. Maar ik moet bekennen, er zijn ook wel eens wedstrijden geweest waarvan ik dacht, nou gaat het goed, nou hebben we aansluiting. Maar dan viel het op de wedstrijd toch weer behoorlijk tegen. Ja, dat je toch wel even bij jezelf te raden moet gaan zijn. Er nog wel voldoende mogelijkheden om te verbeteren. Ja, en als die er dan niet waren, dan uiteindelijk moet je misschien wel beslissen van nou, het is onhaalbaar. Maar goed, zo diep zijn we nog nooit gezonken. Maar...
Ah ja, goed, ik denk ook dat die Sylvia-boot gewoon is gestart met een raketje in het achtersteven. Dat die gedacht hebben, nou dat branden we ons misschien in de eerste kilometer helemaal op. Waren we wel een mooie spit hoor, want 3-0-2-0-2 is zeker niet onaardig. Dat is zeker een prima tijd om 1000 meter mee te starten, om te openen. Maar goed, het gaat over 2 kilometer. En... ja, als je dan bij de 1000 meter bent, dan komt er ongeveer het punt dat je denkt van nou, eigenlijk zou ik liever stoppen. Daar begint de wedstrijd. Hè. Iedere zot kan wel 3 minuten hard roeien en dan ben je over bij de 1000. En daar, ja, daar wordt het kap van het koor gescheiden. Daar moet je proberen de rest van het veld achter je te laten. Wil je in Nederland de snelste zijn, dan denk ik dat we nog 5-6 harder moeten dan we nu gaan. Dus inderdaad, met een lichtwindje mee en niet al te veel golven, dat zijn ideale omstandigheden om wereldkoers te varen. Die omstandigheden heb je dan ook nodig. Maar goed, ik denk te weten dat willen we in 2020 de snelste van de wereld zijn, dan zul je 5,50 moeten roeien. Dus ik denk nog 12-13 harder dan we nu gaan, dan word je Olympisch kampioen. Gewoon normaal je taak doen en dan hier kan je niet. Dan... ja. Oké. Okay. Yes. En, kom aan. Oh, je was al bezig. Jullie kwamen een beetje positie uit de dingen en toen jullie finishten was de positie ongeveer gelijk. Dus jullie hebben bijna naast elkaar gevaren. Nou, laat maar zien wat je waard bent. Ik neem zo'n 57 op. Ik zei het net al, dat lijkt het meeste op wat we losbaan nodig hebben. Wat we later nodig hebben. Ja. Nou, wij vonden het mooi. Ook wel goed. Assertief, hè? Voorliggen, het randje zoeken inderdaad, wat mag wel, wat mag niet, hè? Dat hoort natuurlijk allemaal bij. Ja, het mocht kon nog net door de beugel, denk ik. Maar aan de andere kant, je zit dan ook iets in het vuile water, meer dan nodig. Dus, maar goed, dat geeft niet. Ja, dat geeft niks, dat geeft niks. Die zit op de gang, dat was naar wel. Nee, maar goed dat je tweede wordt, dat je voor Gias ligt, hè? Ik zei net al, een orka, er zitten toch best goede roesters in en zo. Maar het is denk ik zelf wel, ook het resultaat, maar wel de beste wedstrijd van dit weekend. Ja. Ik had eerlijk gezegd gedacht dat we wat sneller aansluiting zouden hebben met de Nederlandse top. Dus dat duurt langer dan gehoopt. Maar ik denk dat we nu het punt bereikt hebben dat we daar in de buurt komen. Ik zeg nog niet dat we de snelste zijn, dat moet maar blijken. Maar we hebben aardig wat stappen gezet de laatste jaren. En ja, het is niet heel onwaarschijnlijk dat we... ja, in de buurt van de 6 minuten kunnen komen nu als snelste tijd. En dan zit je niet heel ver meer af van wat de snelste tijd in Nederland ooit gevaren is in een dames 8. Ja, zeker. Tijd 14 uur 24. Ja. 24. Goed zo. Ja. Moet je nog een beetje, kruibody hebben, dan spuit je dat erin en dan maak je hem zo schoon. Nee, B40 is dat. Het mag als je het ons niet wil vertellen, als je veel laten zien mag. Ja. Maar dan moet het wel duidelijk zijn, dat je het wel goed weet. Dat vind ik prima. Technisch even een klein beetje meer, even een secondetje van je ergometer af hooguit, maar niet gelijk iets stampen. En dan weer daarop doorgaan. Ik heb er niet te veel... bij een push denk ik, oh, dan moeten we iets doen. We moeten gewoon zo doorroeien als we al roeien. Ja. Alleen ietsje meer focus op schuiven en knie plat. We zien de vlaggen vier in het rondzwaaien van de kamprechter, maar ja, het doet er eigenlijk niet meer toe. De combinatie Sylvia Okenos, gewonnen in een tijd van 7.33, ruim 6 seconden voorsprong op het andere Sylvia project. Ja, in de zon. Je mag mee naar het verdeel. Oh!
niet op zondag, liever niet op zondag. Hoi, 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 hoi. Trotsen voor de drinken en de eer. Wow. Ja, dit jaar moeten we in de buurt van de 6 minuten kunnen roeien. Dat is onafhankelijk wat er om ons heen gebeurt. Dat als wij op weg dus naar die 5:50 tijd, waar je Olympisch kampioen mee gaat worden in 2020, bij snelle omstandigheden, daar willen we dit jaar ongeveer 10 seconden vanaf zitten. Dan is het gat te dichten in 2 jaar. Dat jullie het beste roeien kunnen laten zien wat je hebt. Dat is hier zo net aangekundigd, maar die dame als Polen schijnt. Ja, dat is belangrijk. Ik denk dat het belangrijk is dat we met het oproeien nog even weer oproepen. Super scherp zijn op je blad, mentaal natuurlijk. En nogmaals, wat ik gisteren zei, dat meen ik ook echt heel oprecht. Dat je echt iedere haal aan je techniek moet denken en iedere haal ervoor moet gaan. En dat je iedere haal, als ik zeg, het uiterste klinkt zo gek, want dan ga je ergens kapot. Maar dat je iedere haal gewoon je best doet, je maximaal je best doet. Vanavond als je in je bed ligt ook weet van ik heb alle halen gewoon alles aan gedaan om technisch zo goed mogelijk te roeien. Ja, het wisselt ook wel. Dus ligt met je mee. Ja, ik denk, ja, weet je, als het goed gaat, ik denk, ja, we moeten wel onder de 26. Maar aan de kant die jongens in 2 zondes, 40, 10 seconden boven hun beste tijd. Ja, daarop. 6:15. Ik denk eronder. Ik denk dat ze de snelste tijd ooit gaan varen. Ja? Nee, het is niet super snel. Het is niet in 2. De ene kant vond ik het super mooi om te zien dat we in staat zijn om te racen bij de wedstrijd. Aan de kant denk ik echt wel van, ik baal een beetje dat we moeten wel iets bedenken, we moeten toch het initiatief houden en dan die wedstrijd gaan winnen. Maar ik vond het super goed om te zien dat we met die interne focus toch wel, dat we best goed gegroeid hebben. Dus complimenten zeg maar nu nog een stapje erbij hoe we dat klaarspelen. Het lijkt erop, en dat jullie weten beter dan ik, maar eerst maar even ons gevoel, dat we in zo'n start, we hoorden van mee vooraan en dan toch drie kwart lengte weggeven, dat moet eigenlijk niet. Er moet ergens een commando morgen komen, dat is extra wat we vandaag doen in onszelf. Nou, op goed niveau, dat vind ik echt, maar er moet nog iets bij. Dus ik denk, mag je eigenlijk niet weggeven. Saw them race yesterday. I know the scheme's been run for the last 2 years. It takes time, even if you're coming from a sporting background where you've been using your heart and lungs. In rowing, it's very important that you've developed your heart and lungs capacity. The VO2 is an area where it is very important. Your oxygen uptake of what the oxygen you're breathing is transferred as the energy system is important. Without knowing the girls on a day-to-day basis and their physiological background, but seeing them race yesterday, very good, very competitive, beating the national German team very convincingly. A good battle with another Dutch crew, that shows you the level of where the Dutch are. But I see no reason why they can't make it. Certainly a high percentage of them could be racing at Olympics in 2.5 years time. Ik moet wel zeggen dat nu zijn de wedstrijden wel weer zenuwachtiger dan gisteren ook. Ja. Maar maakt niet uit. Voor jou bedoel je? Ja. Ja. Voor iedereen denk ik. Ik was gisteren wel zenuwachtig hoor. Nu ook wel een beetje. Niet super te merken. Dat mag ook wel. Met zwemmen was ik ook altijd zenuwachtig en dan dook je in het water en dan het moment dat je het water raakte, dan waren alle zenuwen. Ja, als op zijn kop al een beetje denk ik. Ja, dan zakt hij een beetje. Als je moe wordt, is het altijd minder. Dan kun je het wat opgroeien. Ik hoop altijd dat het omgezet wordt in adrenaline. Ik hoop. Dus als dan het groene knopje, de eerste wedstrijd die ik had gedaan, de allereerste. Toen ben ik heel de wedstrijd zenuwachtig gebleven omdat ik bang was om te snoeken. Ja. Weer een haal. Ja, goed. Ja. Ik ben benieuwd naar de volgende. Heel makkelijk.
hard doorstarten. En de middelste kilometer misschien net even 2 seconden harder qua vermogen. Hè. Dat is nog steeds helemaal in jezelf. 2 seconden harder dan gisteren. En dan ga je erg horen van Boukje, van hoe je dan ligt. Ik gebruik dat ook om ja, daar een raceplan zeg maar, mee uit te voeren. Dat is wat we hebben uitgesproken. Dankeschön. Am heutigen Tage ist Markus Schlüter der stellvertretende Ritter. Vorsprung vor der zweiten Crew aus den Niederlanden gesichert hat. Also während man es gerade im Männerdoppelvierer die Polen waren, die mit 2 Booten ganz vorne sind, ist es nun das Boot oder die beiden Teams aus den Niederlanden. Ja, stoom een beetje. Stoom een beetje. Willkommen zum Rennen um den Gruppachter. Und was wäre diese Hügel gegangen? Danke, dass ihr hier Ja, jetzt kommt keiner, der die Dinge hier macht. Kommt keiner raus. Kommt keiner. Genau. Wat was nu de trigger zeg maar om toch die laatste 500 te krijgen? Toch zo hard te krijgen. We gaan er zeker in. Wat deden we? Met z'n allen en toen was het de laatste 300 overheen. En toen zagen we deze eigenlijk die Duitsers komen. Ja, die kwamen. Dat vreesden wij ook. Maar die anderen kwamen ook wel even heel snel toch wel halve lengte. Maar het ging zo hard. Toen zo snel jullie. Ja, precies. En toen ging hij echt. De laatste 400 was niet meer nadenken. Dat was wel een beetje hard. Hadden ze een paar meter hadden. Ja. En toen Wouter zei, we hebben ze, toen dacht ik, ja nu, ja, nu dacht ik, dat kan niet meer misgaan. Nu gaan. Wouter schreeuwde zo hard dat ze geen stem meer hadden. Maar wij zitten jullie toch meer kunnen dan je dacht. Ja. Nou, we hebben niet zo lang geleden vorige week in Essen een wedstrijd gegroeid. En waar we ja, toch wel hebben laten zien dat we in ieder geval met Duitsland en misschien ook wel Nederland. Er zaten niet de absolute toppers in die Nederlandse boot, maar wel dames waarvan verwacht wordt dat ze ook heel goed kunnen worden. Ja, daar wonnen we van op zondag, dus de aansluiting is er al wel. En ja, we willen nog wel wat interessante wedstrijden starten dit jaar. Nou, natuurlijk de Hollandbeker komen buitenlandse ploegen, Henley gaan we heen. Dus we zullen nog wel de kans krijgen om ons te meten met andere topploegen. En dan, ja, nogmaals, dan zullen we zien hoe groot het gat is wat we nog te dichten hebben de komende jaren. Met nog 500 meter te gaan. Ja, dat is het moment dat de wedstrijden echt beslist worden. En ze varen op. Ze varen op die Nederlanden. Ja, geht denn daar nog wat? 500 meter voor de ziel. De inspiratie die je dan nog hebt. Ik denk soms dat het wel even slim is om je dan even te realiseren. Nou, alle trainingen die ik mijn hele leven gedaan heb, ook de winter, met de regen, met de sneeuw, met de wind. Heel stiekem denk ik dat je dat dan wel even mag realiseren. Er komt natuurlijk nog wel een lastige klus om dan een 8 te produceren zeg maar, die de snelste van de wereld gaat zijn. Het kan maar zo zijn dat je toch een mix moet gaan maken van roosters die wij hebben in de groep en een mix van roosters die bij andere verenigingen of nu bij de roeibond aan het roeien zijn. Het mag niet zo zijn
ook daar ben ik denk ik wel redelijk principieel in. Het mag niet zo zijn dat, dat roeisters, omdat ze toevallig bij ons roeien, of dat ze bij een andere vereniging of bij de roeibond roeien, dat ze dus niet naar de Spelen mogen, of dus niet samen kunnen roeien. Dus ergens komt een moment dat we het beste van het beste samen moeten brengen. Anders denk ik dat het lastig wordt om Olympisch goud te halen. Dus als ze nu blijken mee te kunnen bij de beste van Nederland, in ieder geval de beste van Nederland zijn, en dan bij de beste 6 hopelijk van de wereld mee zouden kunnen komen, die kans die moeten ze krijgen. Ja, dan is het voor de rest zorgen dat de mensen die ook goed zijn en nu zeg maar in het Roermond-circuit zitten, dat die het gevoel krijgen, ja, maar als we dat gaan combineren, dan kunnen we echt een snelle 8 maken. En ook de Roermondse 8 is niet sterk genoeg om een medaille te halen. Dus dan moeten we uitwisselen bij de beste van beide, die moeten uiteindelijk het klusje gaan klaren. Nee, de kans is groter dat je het niet haalt met z'n achten dan dat je het wel haalt, denk ik. Ik denk wel dat het de snelste 8 in Nederland kan zijn. En of nou 1 of 2 of 3 of 4 personen van buitenaf erbij komen, dat je 4 om 4 vaart, dan heb je misschien een nog snellere 8. Dat zou kunnen. Ja, eerst moet het niveau van de mensen in die groep moet toch wat hoger zijn, wil je die volgende stap eigenlijk maken. Nico en Pepijn ook, die durven ook hun nek uit te steken. Die zeggen niet, ja, we gaan een beetje roeien. Nee, we gaan voor een medaille in Tokio. En als het straks minder is, ja, dan ga je toch een beetje af. En dat lef om dat te doen, dat vinden wij mooi. En dat roepen wij voor ons bedrijf ook, van wij willen een internationale grote speler zijn. En dan, ja, dan moet je dat ook waarmaken. Thank you.